Meneer Saris, wat zijn jullie? Ja, vandaar ik ook. Ik zit hier in de kamer. Maar kom op, ik wil je gewoon iets nice. Oké. Vandaar ik ook, kom aan. Ik wil gewoon bij jou een break van, man. Van wat nou weer, meneer Saris? Vandaar ik ook. Kijk mijn nieuwe headboard. Weet jij, die kooi slaap al nou baie lekker, jong. Oh, die headboard. Dat Saris. Jouw bloempootje het nou dan van mij geweest, die headboard. Wanneer nou weer aan? Toen zijn nachtskof gewerkt. Ik had jouw plakskoor gemaakt. Toen ik naskop geweken. Kijk, mijn plakskom rechtgemaakt. Ja, en kijk je. Ik moet voor jou zeggen, die kooi slaapt lekker, jong. Huh? Wacht, meneer Saris. Ik ga zien, jong. Ik moet nog gaan. Hoe weet jij, mijn kooi slaap lekker? Oh, no, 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 no. Vandaar ik ook. Wacht gewoon weer naast zo. Als een